Sorry, hij is de grootste. Dit is awesome, maar hij is wel de meeste trouwens. Jasper die zit op de Papacademie in Ljouwert. Rick is de jongste broerzoon. Hij is de oudste zoon, maar hij is Joen even de jongste. En hij is net de weeste. Maar dat vind ik net zo slim. Dankjewel, dankjewel. Hey, wat een introductie, hè, dit. Nou ben ik benieuwd wat ze van mij zit, want nou moet je hem opletten. Toen was het stil. Zeker nu. Ja, daarom spelen we zo weinig met elkaar, hè? Nee, geintje, jongens. Nee, papa, ja, jongens, dit is Eddie Dijkstra voor degene die hem niet kent. Zijn er mensen die hem niet kennen? De meeste. Nou, hij speelt die vaker. Nou goed, wij vinden het wel geweldig om met elkaar voor jullie vanavond een optreden te verzorgen. Dus ja, ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. We gaan er in ieder geval wat van maken. Dus veel plezier. Neem mij maar. En alles naar in mijn mind, naar je lang verliefd en lockdown ben ik vrij. Het landschap is verloren leven en ik het waar zal scholen leven, de stilte van en alles naar in mijn mind, naar je land vol liefde en lockdown ben ik vrij. Tolerantie, maaienmeel, dat is me vast geen flauwekul. De tien van en alles naar in mijn mind, naar je land vol liefde en lockdown ben ik vrij. De consument maakt nodig zo'n terwijl geweld en duister in het nijs. En in mijn mind, naar je land vol liefde en lof en alles naar. Dan ben ik vrij. Naar je land vol liefde en lockdown ben ik vrij. Naar je land vol liefde en lockdown ben ik vrij.